Was King? Ja? Oh, zo financieel wees man. King Jackson, beste rapper in die paai. Wat zeg het Ik geef jou 100, to vat ze die millions. Ik zal break voor die toon met die billions. Ze praat van zak in die berries raak nat. Zal veel wijs hoe lekker fucking bloedbak. Ja, ik rij me niet hennies in 4 op je pad. Auto 5, zal ik uw slat. Een fietser met tokkie, vat met uw lat. Ja, en hij denkt hoe weet ik wat op de markt. Gebruik ik mijn paal om het berries te raken. Dota, ze is vaak, ze moet fucking wil slapen. Ja, ze praat van boezen, wat fokkel voor jou traak. En je motie, wat fokkel voor jou smaak. Hoi. Nee, ik bang kan dat is zeker volgens mij niet zien. Ik zal nog rap tot een leven, raak nou weg. Sommige het kon uit wel sterk, gaat door rest. De fok kan ze wel beter, night is veel gewassen, want dit is zal ook kop net die zetten. En boeza kan maar kom, ik dat ze met hem. Ze weet ik dat het lammers bij zijn beste rapper. En ik is Jan van die beste, vrije homies, alle dank. Ik zeg rapper, maar die beste rapper raak slecht naam. Fuck real, die is voor real, die is rechter. Die is voor real, die is rechter. Ik is een jong pad, ik reed het als ik nog festen kom. Ik raak aan de mal, leviet als ik hij is zeker. Ik zie beste, rapper, ik zie beste.